Welcome, welcome. Stier mensen, dit is de maand van april. We gaan even kijken wat gebeurt in de maand van april. April, daar komt een eind to some sort of geheimhouding over heel veel geld. Mensen komen achter hoe een visschreef of een scorpion vrouw samen met een ramlie of een boodschatte vrouw werken om te faciliteren en krijgen heel veel geld op de volste manier. En dit komt uit. Nou, er is een situatie waar soms soort van geheimhouding, waar twee vrouwen hebben collaboreren en falsify of verkocht data en informatie. Die falsify en verkocht data en informatie. En mensen is nou van op de hoogte how deze persoon is financieel stabiel, omdat ze hebben falsification van data. En daar komt ze op met heel veel geld. Dus het is zoals als deze twee dames hebben gewerkt om mensen grote bonus voor zichzelf om te krijgen. En mensen is nou van op de hoogte de geheimhouding tussen deze twee dames en hoe ze verdienen heel veel en hoe ze aan de geld is bijgekomen. Family problemen en issue wordt opgelost. Oké, heel veel van jullie hadden some sort of problemen met family. Dit wordt opgelost. So, gefaciliteerd. Number 4 is hier. Er is 2 keer 99 zijn. Een eind komt tot een einde. Dus onverwachte eind komt voor een ramly of a boodschap person en een visschreef of scorpion person, omdat mensen is nou van op de hoogte hoe ze creëren ze financieel stabiel en hoe ze komen aan zijn geld, oké? Maar geluk komt terug in jullie Stier family. Geluk is hier voor jullie Stier family, oké? En dat is best wel goed. Nummer 4, jullie hebben 2 keer 10. 2 keer 9. 2 keer 10 en 2 keer 9. Dus in de eerste week gaan naar de tweede week. Family issues worden opgelost. Een nieuwe kind, een nieuwe baby, een nieuwe lid to de family komt binnen. Dat is best wel goed. Nieuwe liefde. Sommigen van jullie ontmoeten en hebben manifest een nieuwe liefde in je leven. Al de eenzame mensen. Je krijgt best wel een nieuwe liefde. Nou, de mask van je vrienden is off. Oké? Heel veel van jullie was connected met een groep van mensen en die het een mask dragen. De waarheid is nou uit. Mensen is nou van op de hoogte. Alles is boven water gekomen vanwege dat de mask is off van je vrienden. En mensen komen achter wie je vrienden eigenlijk zijn. De mask is off en mensen is nou van op de hoogte dat mensen een mask gedragen. As you have a scorpionetje, dat was een vriend of een goede vriend. Je komt achter heel veel dingen van deze scorpionetje in de tweede week. Of niet per se de tweede week, ergens in de maand. Nou, heel veel geld. Mensen komen nou achter en is van op de hoogte hoe een ramlie of boodschappevrouw verdient ze geld. En hoe ze hebben mensen opgelegd en de grote project, hoe ze krijgen geld van grote project. Dus we zien relief and success. Release and success. And now, some sort of a success. Je wordt succesvol overkomen, een ramlie of een boodschapperperson. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze vrouw heeft samen met een visschreef of scorpion woman samen gewerkt. En hebben heel veel geld verdiend. Misschien is een vriendin, misschien is 2 vriendinnen waar je komt achter hoe deze 2 vriendinnen ze geld verdienen. En is door mensen te slikken aan mensen en zo verdienen ze geld. Maar je wordt succesvol hier overkomen omdat de mensen is nou van op de hoogte. De
geheimhouding tussen een vis, kreeft of scorpion vrouw en een ram, Leo of boodschatvrouw. Mensen is nou van op de hoogte dat spelletje wat ze heeft gecreëerd en hoe ze verdient heel veel. Met mensen vanuit het buitenland, dat soort van ding, onder volste benodigdheid. Oké. Nou, als we bekijken je stability. Je stability is dat het is goed met family. Je komt achter wat je vrienden hebben gedaan. Hoe je vrienden hebben geld verdiend op jou of van jou. Het kan een contract waar je hebt genetwerkt en samenwerken met een ramly of boodschapperson. En hoe deze ramly of boodschapperson heeft geld onder valsheid onder je naam genomen. Mensen is nou, deze vrouw geheim is nou uit. Misschien het was een vriendin van sommigen van jullie. Maar haar geheim is nou uit. Hoe hebben ze zoveel financial stability en hoe ze verdient haar geld. Dat komt uit over deze persoon. Dan een nieuwe liefde van de familie komt binnen. Dit is een kleine kind of sommige van jullie komen achter dat je bent zwanger en je in verwachting. En dat komt uit in de eerste 2 weken. Leugens en deceptiveness. Sommige van jullie mannen is getrouwd met een viskreef of scorpionnetje. Je komt achter soms soort van geheimhouding dat deze vrouw met haar vriendinnetje had gehouden over heel veel geld. Het is al nou boven water gekomen in deze maand. Dus verwacht dat en jullie mannen dat is getrouwd met een viskreef of scorpionnetje vrouw of een ramly of een boodschappevrouw. Soms soort van informatie komt over, soms soort van netwerk dat deze vrouw heeft opgezet met een vrouw in het buitenland. En mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Oké. Nou, we gaan even kijken. Nieuwe liefde komt binnen, eenzame mensen. Dat transition komt op in your world. Sommige mensen, de zorgen is nou over je vrienden. En ik zie dat je familie gaat je beschermt. Some sort of a positive informatie komt uit. Some sort of a geheim dat was gehouden is nou uitgekomen over heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte dat some sort of a geheim was gehouden tegen jou. Waar je moet heel veel geld uit krijgen of moeten krijgen. Geheim komt uit over een viskreef of scorpion vrouw. Mensen is nou van op de hoogte over deze viskreef of scorpion vrouw. Samen met haar vriend of haar vriendinnetje. Hoe ze verdient heel veel geld. En eind komt hier aan. Heel veel van jullie wordt succesvol overkomen. Een ramly of boodschapperson. Mensen is nou van op de hoogte. Hoe deze persoon verdient is door geheim contracten op te zetten. En mensen is nou van op de hoogte. Nou, de energie van je vrienden. De zorgen is over van wekens door dat informatie komt uit over je vrienden. En mensen is nou van op de hoogte wat je vrienden hebben gedaan. Vriend, vriendinnetje, vrienden. Je manifest nieuwe liefde. En dat is geluk voor jullie. Omdat je familie is nou blij. Sommige van jullie komen achter dat je bent zwanger. Sommige van jullie, een nieuwe lid van de familie komt binnen. Misschien is een kleine kind, misschien een nicht of een nephew. Maar er is some sort of bevalling van een familielid. En een nieuwe lid van de familie komt binnen. En dat is goed. Dan informatie is nou uit over heel veel geld. Oké, in de eerste week je komt achter heel veel geld. Je krijgt informatie dat je moet heel veel geld kan krijgen. Dus in de eerste week dat komt best wel uit. En mensen recognize dat heel veel geld was van jou gehouden. En nou het komt best wel uit. De tweede week, death en transformatie. Some sort of a verandering komt. Waar nieuwe liefde, sommige van jullie dat was eenzaam. Nieuwe liefde komt best wel in je leven. En dat is best wel goed. Dus positive transition komt op. Mensen is nou achter de leugens en deceptiveness from a ramly of boodschapperson. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize
wat deze person heeft gedaan, hoe deze person heeft informatie achtergehouden. En mensen is nou van op de hoogte dat de ramlie of boodschap de person was niet eerlijk. Een eind komt voor deze person in de tweede week. Ook voor jullie informatie komt uit. Informatie komt uit. A transition is now out. Omdat informatie komt uit over je vrienden of vriendin. Deze zijn vriends, groepen mensen. Heel veel informatie komt uit over de geheim dat ze hebben gehouden. Informatie komt uit over een groep of over een vriend of een vriendin. Oké, een vriend of een vriendinnetje of meerdere mensen. And an eind komt hier on. Omdat this is the energy of death. Maar het heeft mee te maken met transition. Niemand gaat overlijden. Het heeft mee te maken met transition. En dat is in de 2 weken. Dus, proost. Nou, we gaan even door. De maan. Oké, het is een bit wit. De energy van de maan is hier. Waar family geheim is nou boven water gekomen. Oké. Some sort of a geheim dat was gehouden over een family is nou boven water gekomen. Dus hier zie je dat dit is de geheim dat was gehouden. Informatie over een family is nou out. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a geheim houden over een family is now out. Mensen is van op de hoogte. Some sort of a geheim dat was gehouden tegen een family. It is now out. En mensen is van op de hoogte. Welke family was het? A visskreef of scorpionnetje. A visskreef of scorpionnetje. Family had heel veel geheim gehouden. En now mensen is van op de hoogte. The logens and deceptiveness of this visskreef of scorpionnetje and her family. And how our family come on heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte. Hoe een visskreef of scorpion. En ik kom op als this is echt, the moon is a kreefvrouw. Mensen recognize dat de kreefvrouw werkt samen met een ramlie of een boodschappenvrouw en heeft heel veel geld verdiend. En how the family heeft zoveel geld verdiend is door andere mensen op te lichten. Dat is een crave person. Als je bent getrouwd met een crave person, heel veel van jullie komen achter dat de crave person hebben mensen opgelicht om bij heel veel geld te krijgen om de volste benodigdheid. En it's a crave person, okay? Now, succes is hier in de laatste week. Succes omdat de informatie over een crave en haar family is out. En hoe een crave vrouw samen met haar vrienden en vrienden heeft gecreëerd een criminal offense. Omdat deze crave person heeft geheim gehouden en samen met zijn vrienden hebben mensen opgelicht heel veel geld. Dus mensen nou recognize dat de crave person is een groot leugenaar. En de informatie is uitgekomen dat de kreefvrouw samen met een ramlie of boodschappenvrouw heeft gelogen. En er hebben heel veel mensen opgelicht, heel veel geld. En het is nu boven water gekomen. De oneerlijk spelletje van een kreefvrouw samen met een ramlie of boodschappenvrouw. En hoe ze hebben heel veel mensen opgelicht en verdient heel veel geld om de volste benodigdheid. Nou, deze 2 vrouwen, zoals als jullie stiermensen, zit deze 2 vrouwen een onderzoek onder deze 2 vrouwen te doen. En toen kom je achter wat deze 2 vrouwen heeft gedaan. Voor sommige van jullie, de kreefvrouw is je, vrouw. Je bent getrouwd. Of is je zus, of is een vriendin. Maar nou je bent van je is toch
Of wanneer je komt achter hoe deze mensen zijn geld verdient. Oké? En het is gewoon een oplichterij situatie waar ze creëren leugens. En zo komen ze aan heel veel geld. Heel veel van jullie stiermensen, het komt op als je vrouw. Dus jullie stiermensen, deze kreefvrouw komt op als je vrouw. En mensen nou recognize dat je vrouw samen met een andere vrouw in het buitenland heeft samen gecreëerd some soort of manier om andere mensen op te lichten. En het is nou boven water. Nou. Jullie mannen, succes is hier voor heel veel van jullie mannen. Omdat jullie mannen zijn nou bekend over iets wat een kreefvrouw heeft gedaan. Misschien is je vrouw of je moeder. Maar je bent nou van op de hoogte wat deze kreefvrouw heeft gedaan. De geheim van een viskreef of scorpionnetje vrouw. En hoe deze vrouw heeft geheim van jou gehouden. En de waarheid is nou uit. Jullie vrouw komt achter dat je zus of een vriendin heeft gelogen. Oké, dus jullie vrouw komt achter dat een kreefvrouw heeft gelogen en heb je in de loop gehouden voor een heel lange tijd. En dat een kreefvrouw heeft niet de waarheid aan sommige van jullie vrouwen vertelt. Misschien is een zus, misschien is een vriend, misschien is een vriendin, misschien is een schoonmoeder. Maar deze vrouw heeft jou echt een sluis over je ogen gehouden voor een heel lange tijd. En jullie komen achter dat deze viskreef of scorpionnetje vrouw was niet eerlijk en oprecht. Dus ken een vriendin, oké? Of je ken je zus, of je ken je schoonzus, je schoonmoeder. Daar kom je achter deze viskreef of scorpionnetje vrouw. Dan, een rammelie of boodschappenvrouw. Mensen, een eind komt van deze vrouw. Mensen hebben achtergekomen dat deze rammelie of boodschappenvrouw in het buitenland heeft gecreëerd some soort of oneerlijke situatie. Waar het heeft mee te maken met de oplichterij van heel veel geld. Nou, het is zo, sommige van jullie, misschien je bent getrouwd met deze vrouw, of is een vriendin, of is een onbekende. Maar deze vrouw heeft jullie opgelicht heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte. De posten zitten in elkaar. Mensen recognize dat deze rammelie of boodschappenvrouw van een onderland. Deze vrouw kan een buitenlandersvrouw oplicht heel veel mensen, heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte wat deze buitenlandervrouw heeft gedaan. Het is een rammelie of boodschappenvrouw. Hoe ze aan heel veel geld is bijgekomen. Het is een buitenlandersvrouw. En mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje van deze buitenlandersvrouw. Is een rammelie of boodschappenvrouw. En hoe zij samen met haar familie en haar familievriend hebben heel veel geld verdiend aan de volste benodigdheid. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize wat deze vrouw heeft gedaan en hoe ze heeft aan heel veel geld gekomen. Mannen en vrouwen, sommige van jullie gaat even proberen om te gaan reizen. Misschien jullie willen op vakantie gaan. Jullie mannen en vrouwen, getrouwde mensen of vrouwen in relatie. Iets in het buitenland, soms soort van informatie, komt best wel uit. Jullie kennen kaart zo zien. Komt best wel uit. De geheim dat was gehouden. Een kreefvrouw had heel veel geheim. En dit allemaal komt uit. Een kreefvrouw samen met een rammelie of boodschappenvrouw heeft verdiend heel veel geld aan de volste benodigdheid. Heel veel van jullie komen achter. Misschien is je vriendin. En nou heel veel informatie komt hier uit. Wat we zien is dat de zorgen is nou over. Je wordt succesvol overkomen.
a vrouw that creates some sort of a problem. This is a Ramli of boodschap vrouw. Je wordt successfully overcome deze Ramli of boodschap vrouw. Mensen is nou van op de hoogte dat deze buitenlandse vrouw heeft heel veel geld opgelegd. Haar geheim is nou uit. Mensen nou recognize some sort of a geheim dat deze vrouw samen met een ander man in het buitenland heeft gecreëerd. En mensen is nou van op de hoogte. Dus jullie mannen, sommige van jullie mannen recognize that there was some sort of a false play. Mensen is nou van op de hoogte over een crave, een buitenlandse crave. Dus informatie komt uit over een buitenlandse crave persoon en een buitenlandse ramlie of boodschappenvrouw. Hoe de twee mensen hebben gecollaboreerd en oplicht heel veel mensen van heel veel geld. Alles is nou boven water gekomen. Dames en heren, ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer. De full moon lezingen zijn uit. Ga even kijken de full moon lezen. Dat geeft je heel veel informatie. Dat je wordt comforteerd in de maand van april. De full moon van maart is voor de maand of april. En daar kan je even zien, weken bij weken, wat komt op voor jullie. Leren om te werken met de full moon lezen, met de maand dat komt op. Omdat de full moon is om de 28 van maart. En dan kijk je van de eerste week. Zo werk je met de energie. Niet vergeten om te thumbs up. Ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.